Wat weet je wat we gaan doen vandaag? Ja, de motor half demonteren. Wat een motor is het, Tommy? 318. Een benzinemotor. Artistisch hebben we gekozen. Omdat de brun dat niet kan trekken. Ja, waarom hebben we dus voor dit blok gekozen? Ik weet, onder Mopar liefhebbers is het not dun, maar prijs, kwaliteit kunnen niet beter zijn dan met een LS biturbo. Want een Mopar blok was te duur en voor te beginnen is dat een mooie start. Dus, wend er maar aan. Hè. Dat is van die Mustang. En een beetje betonen op dit. Ja, plasmabrand. Ja, pauze. Ik word er al aan begonnen. Dat vooral wel. Als je het aan de hitwaterpomp is bij jou van. Ja. Wauw, dat gaan we moeten kijken tot een... Je moet niet per se een elektrische pomp pakken, maar ik weet het niet, gewoon een mechanisch set die redelijk simpel is. Maar natuurlijk 30 pk. 30 pk? Waterpomp wel. Hou zeker dat er een stroom hebt zet. Ja, dat. Dat is niet de kapage over, hè? Dus hier staat er 4.8. Fuck! We zijn just. Dat heeft het niet. Ja, 5.3. Dus de 5.3 LS met 2 turbos, hoeveel pk zou dat moet geven? 7800 voor te beginnen. Rust om te beginnen, ja. 1000 om te beginnen, zegt Tommy. Tommy houdt eerst eens in de melee. Dat is kleine problemen. Wat zei je net wat doen? Dat gaat een recirculatie. Zou je kunnen zeggen. Dat voor het milieu. Ja. Het eerste die eraf vliegt. Doe een pk-pakker, dat we zeggen. De poort opdoen en zo ver mogelijk. Hoe zijn dat het... Dus... Met de straling en de motor begint de pingel af te doen. Zijn er die dit zo moeten zien. En dan passen ze de verzekeringen eraan komen. Dat is heel wat beter. Ja, hè.
Stroopregel, ja. Ik denk dat een beetje vliegen, ja. Nee, dat kan wel lekker maken. Oké, we zien nou dat er andere roulementjes en pracht nog. En die standaard tuimelaars. We zijn er landen als ze naar een kit hebben, maar stoppers. Doe een klas op, Fred. Samen daar net. Die naar meest versleden. Ja. Ze zijn niet kunnen. Ja, ze zijn hier van te sluiten. Hè. Dus moet sowieso Omdat 16 nieuwe in. van een gewone notnas draait die een lifter rond. Dus draait die stangen op altijd rond. En sluit daar rond. Maar van die draait dan hier rond omdat dan een roller lucht dat Dan hadden we aan de andere kant dat die en schudt. daarom, soms bougeert dat misschien een beetje, maar op een deur blijven ze gewoon. En vooral die laatste nu wel. Maar die tummelaars sluiten ook het af en aan. Die nog 2 nieuwe moeten steken. Dat is allemaal mogelijk bezig. Ja, met water, kan met wat gelassen doen. Als er een koers moet dat op, nee. Nee, daarom doet ik al nog kunnen. Hier zit een al rol. Dus dat voor je hoofd de tonnen nog zie ik 14 zwaai. Beetje sky altijd, hè. Normaal ben ik er weer, ja. Maar pas heb je heel 2 keer het spoed is één ook, hè. Hoe kan je dan deze zeker best, maar ja, wat er kan wel nog los zijn. Wat dat dan misschien? Dat wordt niet de klap Ladies. Wat dat? een ding.
Dat dan een roer eigenlijk. Ja. Nou, en dan zit hier eigenlijk Dus als je nog naar zijn kop zit, die plastic er ook bij. dat hier. Ja. Waar als je lifter zet, of moet je apart, doen we dat zet daarin omdat die moet er zo blijven zitten. Ja. Van een andere auto moet daar ronddraaien. Ja. Van een auto van die door batterij zeg. Ja, in feite moet je het ook controleren of dan ze niet er geen platte glatten in zitten. Zoals dus nu steeds meestal gewoon een plat. Je zet er even een stekker. Van de één kon dat er hier links hebt voor een oliekoeler was die. Nou, blok in hier. Ja. Maar dat je die gewoon deur overpompen. En er gaat die dan een ding pa. Turbo. Olie van turbo. En zeggen dat dat 7 toeren gaat draaien. 7 sturen? Ja, dat vaar ik maximum. Bij de meeste zachten of zo van ja. Dus als ik wat balanceren heb 10 dus. Ja. Voilà, een half uur werk. Nu weer opsteken. Dat die beest mee. Ja, en het is klaar.